Wolter, waar heb je al die vuvuzela's inmiddels gelaten? Ik heb ze allemaal door de midden gebroken. Ik heb ze allemaal gek word je van die dingen. Nee, ik ben er nu klaar mee. Ik heb de mooiste 8 weken uit mijn leven gehad. Letterlijk uit mijn leven gehad qua carrière. Ik heb voor honderdduizenden mensen mogen optreden. Ik ben gisteravond nog in het hotel geweest met de spelers. Daar heb ik nog opgetreden. Ik heb gewoon een droomtijd gehad. 8 weken lang. WK Viva Hollandia. Waanzinnig. Zeg Wolter, wat is nou het succes van al die hits die je achter elkaar scoort? Ik weet niet wat het succes is. Ik weet wel dat je normaal moet blijven in Nederland. En vooral heel veel plezier hebben in het werk wat je doet. En ik denk als je dat uitstraalt, goed voorbeeld Jannes, die was hier net. Dan heb je gewoon een hoop werk in Nederland. Ja, nu hebben we het WK achter de rug. Ja, dus we kunnen Over. WK afgelopen. Ik ga nu op vakantie aanstaande vrijdag. Lekker 3 weken weg met mijn gezin. En daarna dan duik ik onmiddellijk bij Edwin van Hoevelaak de studio in. En dan gaan we het album afmaken. En dat heeft helemaal niks meer met voetbal te maken. Heb je niet al heel stiekem een single klaar liggen? Ja, misschien wel 5. Maar we weten nog niet welke. Dus daar gaan we goed over nadenken. En hoe ziet zo'n vakantie eruit dan? Gaat dan heel stiekem de iPod nog op en zeg je dan van... Oh ja, dit kan hem weliswaar worden of... Nee hoor, ik heb... Het klinkt een beetje decadent, maar ik heb een sloep. Die heb ik vanmorgen op een vrachtwagen laten zetten. Die wordt naar Gardameer gebracht. Ik ga lekker 3 weken zonder radio. Alleen maar met de kinderen lachen, gieren, brullen met Tess. En helemaal niet aan muziek denken. Helemaal niet aan muziek denken. En als ik dan terugkom, dan ga ik er weer vol in.